Nou, hier hebben we de biggetjes in Aagje. En je moet niet bang zijn, want ze kan je een duw of een trap gaan geven, maar gewoon blijven staan, er gebeurt er niks. Verder hebben we kwartels, kippen, konijnen, van alles wat eigenlijk. Nou, op mijn 7e hielp ik mijn moeder met het helpen van de beesten. En nou, sindsdien rond mijn 12e jaar, toen had ik zelf wel heel wat lopen. En dan ben je aan het verzamelen en dan ben je nog aan het ontdekken wat je allemaal wil. En dan komt van het een het andere. Ja, en uiteindelijk word je wat ouder en dan ga je serieuzer bezig. En uiteindelijk heb je dan de vaste dieren en rassen waarbij je het houdt. Ja, en als straks het voorjaar begint, dan gaat alles natuurlijk in apart. Een haan met een paar hennen en dan eieren weer sparen in een broedmachine en proberen de mooiste kleur of mooiste kuiken, kip te fokken eigenlijk. Dus ja, van alles wat. Ja. Het kost heel veel tijd en eigenlijk als ik die beesten niet heb, was ik nu al lang miljonair, dat kan ik je ook wel vertellen. Nou ja, het kost enorm veel geld hoor, om alles te onderhouden. Die hokken, voer elke maand. Dan moet er dit weer komen, dan moet er dat weer komen, broedmachines, warmteplaten, allemaal apparatuur. Nou, dat kost je echt een vermogen. En nou ja, dat is misschien ook het ding waarom veel jongeren niet diezelfde interesse als mij hebben. En ik vind ook dat je er heel veel voor terugkijkt. En ik kan er lekker mee bezig. En ik vind dan nou, sport, ik heb dat wel gedaan, maar ik vind dit leuker. En aan gamen vind ik er helemaal niks aan. Dus ja, hier haal ik gewoon mijn tijdbesteding uit. Het is gewoon altijd een uitdaging om het mooiste dier te fokken. En zelf, ik doe het niet alleen voor het mooiste dier, maar ook gewoon voor mijn eigen pret en plezier wat ik eraan heb. Ik zie dat je varkentje is de boel hier ook aan het slopen. Ja, die sloopt echt van alles, dat is niet normaal. Als je varkens hebt, dat is heel leuk, maar ze slopen alles. En, maar ja, dat moet je er maar voor over hebben, zeg ik, want dat hebben ze ook al gesloopt. En we hadden hier posters hadden we hier tegen de muur geplakt, allemaal kapot gebeten. Daar zat er een andere plaat op, dat is ook helemaal kapot gebeten door de varkens. Ah, jij moet er wat voor over hebben, zeg ik dan maar. Dankbare hobby. Hele dag, ja, nou, de ene dag dan is er net een trien. Of een trut moet je het zo maar zeggen, dan is ze wat humerig. En de andere dag dan wil ze een massage, dan moet je weer naast haar liggen. Nou, dat is ook een leuk beest hoor. Dus ja. Ja, ik vind het wel leuk die varkens. Lekker eigenwijs. Dus nee, dat ja.